For nature ever faithful is, to such as trust her faithfulness. When the forest shall mislead me, when the night and morning lie, when sea and land refuse to feed me, 'twill be time enough to die. Then will yet my mother yield a pillow in her greenest field, nor the June flowers scorn to cover the clay of their departed lover. Woodnote 1, Emerson. Blinde Emerson, wat schuilt er achter de boom, zijn beeld. Kaarsen, groen en pluimen en fruit. Waarom een vreemde hofdichter? Wie bemint er nu de wade, de moeder? Haar wit en geurende bloemen bedekken as en stof, het werk van de spade. Geef mij de boom, hij trekt van de grond, hij vlucht van de grond, groeit hoger en hoger boven alle rotte daken.